Nou, goedemorgen KWO'ers. We zijn hier vandaag aan het water en ik heb hier twee hengels bij me. Eén die is uitgerust met een ouderwetse markenvloot, een peildobber. En de tweede die is uitgerust met een nieuw stukje techniek, de Dieper Pro Plus. Nou, vandaag gaan wij deze twee in de praktijk testen en kijken hoe de Dieper presteert tegenover de peildobber. De peildobber mag dan wel voor zich spreken, maar de Dieper is toch oprecht wel een vak apart. Het is in feite een draadloze fishfinder in een waterdichte behuizing die je aan je hengel kan knopen. Je kan hem connecten met je telefoon via een app die zowel voor Android als voor Apple beschikbaar is. En via de app kun je alle gegevens van de Dieper aflezen. Denk daarbij bijvoorbeeld aan de diepte, aan de waterplantengroei, maar ook aan vissen onder water, etc. Nou, als we hem openschroeven zien we eigenlijk pas waar de fishfinder zit. Hier binnenin. Je kan hem tevens opladen via het bijgeleverde USB-kabeltje. De accu gaat naar mijn mening redelijk lang mee. Ik heb hem al meerdere sessies gebruikt zonder dat ik hem iedere keer hoef op te laden. Dus dat is zeker een pluspunt. Nou, momenteel maken wij gebruik van het onderste gaatje waar we mee aan de hengel hebben geknoopt. En mocht je echter vanaf een hoge kade vissen of vanuit een boot, dan kun je de andere gaatjes gebruiken. Het middelste gaatje is voor het vissen vanaf een hoge kade. En het bovenste gaatje is geschikt voor het trollen vanuit een boot. Nou, we gaan de Dieper nu ingooien. We gaan eventjes kijken wat de diepte hiervoor is. Daarna pakken we de pijlhengel erbij en dan gaan we kijken of er verschillen zichtbaar zijn. Nou, om de Dieper te connecten met je telefoon heb je natuurlijk wel eerst de Dieper app nodig. Deze is zowel te downloaden voor Apple als voor Android. Dus welke telefoon je hebt, dat maakt in principe niet zoveel uit. Nou, om te activeren is het belangrijk dat we de Dieper eerst even onderdompelen in het water. Zo worden de sensoren die op de onderkant zitten geactiveerd en kunnen we hem via een wifi-netwerk verbinden met de Dieper app. Zodra dat is gebeurd kun je naar de instellingen van je telefoon gaan en selecteer je de Dieper Pro Plus. Je zult zien dat je een wachtwoord moet invoeren en dat is het standaard wachtwoord 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zodra die is verbonden kun je de Dieper app openen en dan kun je de hengel in het water gooien. En dan zul je op het scherm van je telefoon de bodem zien afgebeeld. Nou, we hebben nu ingeworpen en ik zie dat het taluut van de kant in beeld verschijnt op mijn telefoon. Dan gaan we zo eens de pijlhengel erbij pakken en dan gaan we kijken of we op dezelfde diepte uitkomen. Nou, tevens is te zien dat er heel veel wier op de bodem ligt. We gaan zo kijken met een los stuk lood of er ook daadwerkelijk veel begroeiing is. Maar zoals we op de diepte kunnen zien, het groene is allerlei bodemvegetatie. En het lijkt erop dat er heel veel van aanwezig is. Oké, nou, de Dieper ligt in. Mijn telefoon geeft aan dat de Dieper aangeeft dat het hier ongeveer 1,5 meter is. We gaan naar de peildobber ernaast gooien, de peildobber naar boven laten komen en kijken of de Dieper gelijk heeft. De afstand vanaf mijn molen tot het startoog is ongeveer 60 centimeter, dus we moeten de dobber ongeveer 2,5 keer naar boven laten komen. 2. En daar is de dobber. Nou, we kunnen hier dus wel uit concluderen dat de Dieper in dit geval zeker gelijk heeft. De Dieper geeft tevens aan dat er weinig bodemvegetatie is. Dus we gaan het lood nu iets terughalen en dan gaan we kijken of er op het lood wier zichtbaar is. Nou, het lood is schoon. Ook hier heeft de Dieper weer gelijk. Er ligt hier geen tot weinig wier op de bodem. Zo. Wat mij betreft doet de Dieper absoluut niet onder voor de ouderwetse markenvloot. Zowel qua dieptes als qua bodemvegetatie kwamen ze aardig overeen. Dus ik ga de Dieper dan in de toekomst ook zeker vaker inzetten. Een erg handig hulpmiddel wat je zeker een aantal leuke vissen gaat opleveren. Ik ga nog even een paar worpen maken, even het water in kaart brengen en dan zie ik jullie de volgende keer weer.